De fietsalverstijdentocht, het duurt de lei in hand van de Minderwaars van Sissing. Van de 15.000 fietsers die het hadden opjoen hier, waren haast 1500 thuis. De organisatie hier wel een beetje op rekenen. De ervaring is toch dat er zo'n 10% net komt. En zeker wel als de waarsverwachtingen slecht binnen, dan zal het nog leger wezen. Dus ik heb het zelf nog nooit mooi maken dat ze als scoort weer. Maar ik heb het idee dat de meesten er wel goed op plooit binnen. Trouwens extra lagen, dus ik hoop dat de voorbereiding goed binnen. Alle waarsomstandigheden komen goed voorbij, maar de fietsers slaan hadden wel aardig terug. Het gaat aardig goed, het weer valt redelijk mee. Het is wel veel wind, dus die krijgen we nog tegen. Dat wordt nog een zware tocht. Op zich, het gaat hartstikke lekker. Het is mijn eerste tocht, eerst zelfstedentocht, dus ik vind het hartstikke lekker gaan. En Bob in Friesland weer er van de morgen een aparte primeur. Er is 10 kilometers lange file tussen Blijen en Holwert. De opstapping ontstier bij een vulpunt van bidons. Dat water op maar sletten. De barst weer dit hier voor het eerst. Hoe het kent dat er vertraging ontstier is net bekend. Mogelijk hier het vullen net rap genoeg of wie de dik te smel.